boeken, je duizel. Maar dat klusje is geklaard. Zo. Hallo daar. Dit is Kermit de Kikker van Sesamstraat Journaal. Nee hoor, ik ben maar gewoon Wim Schippers. Maar ik vind het nou eenmaal leuk om af en toe na te doen. Wat ik hier doe? Nou kijk, dit is Paradiso in het centrum van Amsterdam. En hier is een feest georganiseerd. Kijk, het is oudejaarsavond en we mogen allemaal wat langer opblijven, ik ook. En dat feest wat hier georganiseerd is, dat houdt verband met het jubileum van Sesamstraat. 25 jaar. En om dat nou in te luiden, doen we dat op oudejaarsavond. Beginnen we er al aan met een groot liedjesfeest waarin allemaal beroemde zangers en zangeressen opdraven. Zoals bijvoorbeeld Benny Jolink van Normaal, Dania Lohuus van Skik, Ellen ten Damme. En de jongens van Rowan Hersen en nog veel meer. Een speciaal samengestelde band van Sesamstraat popartiesten hier in de beroemde Paradiso. Nou, kijk, en hier staan wij dus bij de artiesteningang. Hier zijn een heleboel beroemde artiesten altijd doorheen gegaan. Maar vanavond een hele bijzondere, door deze deur heen gegaan. Nou ja, niet echt door die deur heen, want je kan hem beter eerst open doen natuurlijk. Hè? Weet je wat we doen? We bellen aan. Was je nou, Wim? Maar ik blijf. Je bent hier toch? Je bent veel te laat. Ik blijf. Ik ben hier. Maar ik moest eerst nog even wat doen. Hup. Ik moest nog even wat doen. Ik ben komen. Oh. Nou, zien jullie zo? We beginnen. Ja. Doorlopen, Wim. Au! Oliebol? Ja. Ja, nou is het vies aangeraakt. Ga maar naar de smink. Naar smink. Doe maar. Moet rennen. Wat zenuwachtig dat die man is. Ongelooflijk. Mooi zeg. Wat een herrie hierboven. Ongelooflijk wat spelers hard. Nou ja. Ik zit hier lekker rustig bij het wc hier, ja. De tent zat vol en ik had werkelijk een reuzeloop. Maar even letten, ik niet goed door. Toen op een koekie zet over de straat. Koekie, koekie. Aankondigen en wat leef je nou? Jeetje, ben je laat? Ik moest nog even op het dak van Parijs.
waren die zo zijn, ja? Mag ik misschien even? Oh, dan gaat je trouwens niks aan. Ja, niet met volle mond praten. Nou, niet zo zenuwachtig, zeg. Oh, waar blijft die nou? Is jouw viool gestemd? Ik zal even proberen. Hey, Benny, ik dacht dat is wel leuk. Neem jij een tamboerijn? Nee, dat is veel te moeilijk, joh. Ja, het is ook wel spannend, hey, maar... Wat is jouw favoriete liedje? Nou, dat zijn ze nou boven aan het spelen. Ze spelen nu... Cookie in de disco, ja, Cookie, verloren. Cookie. Maar dat is niet door Cookie Monster nu gezongen. Nee, wacht die even. Die mevrouw heet Birgit Lewis. Birgit Lewis? Ja. Die had ik moeten aankondigen. Huh? Ik hoop dat ik nog op tijd ben om de... Ja, nou, schiet nou op. Af te kondigen. Ga daar. Ja, oh, ja, dag. Ja, dag. Oké, niet zenuwachtig zijn, alles komt in orde, hoor. Nee, waar blijf je nou? Ja, ik ben uit. Je bent elke keer te laat. Doe eens uit de kont. Schiet nou toch eens op met jullie auto, hè? Opzouten. Jullie aandacht vragen voor Graaf Tell. Hier is Benny Jolink van Normaal. Nou, Graaf Tell eigenlijk. Ja, Benny Jolink, dat is toch niet normaal? Ja, ik vind van wel. Ze vroegen mij of ik dit wou doen en dat vond ik heel leuk. Ja, en dat houdt ook verband met het jubileumjaar, want Sesamstraat bestaat... Ieder ogenblik kan dat beginnen, 25 jaar, maar Benny Jolink, die... Zijn band Normaal bestaat ook. 25 jaar. Ja, zie je, hij kan heel goed tellen. En daarom gaat hij nu zingen. In ieder geval van 1 tot 25, dat lukt hem wel. En hij gaat zingen voor zijn gravin. En die gravin, die heb ik nog niet. Waar is de gravin? Hij gaat, begin in ieder geval maar vast. Troeteldier. Dan gaat die zingen. Als nachts mein Kastil wirbel somber, en de Wehrwolf in halt van de Gau, en de Mistral deit van de Bergen, dan denk ik, mein Liebste, an Jo. Jij bent het spookachtige toetoetoetje, mijn spookachtige toetoetoetje troeteldier. Mijn liefste, het is geen wonder dat ik denken moet aan donder, aan bliksemstorm en vat, aan liefde en vampier. Wees mijn spookachtige toetoetoetoetje, wees mijn toetoet. Troeteligste snoetepoet. En wordt de avond gauw, tel ik vleermuizen met jou. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dat mijn toet-toet-toetje, spookachtige liefdeslief. Oh, Graf, je wekt nog het spook in mij. Als 's nachts alle spinnen gaan spinnen en de wolfshonden woelen in het stro en
de padden en ratten gaan sluipen. Dan, liefste, zag ik maar altijd zo. Jij bent het spookachtige toet-toet-toetje. Mijn spookachtige toet-toet-toetje, toeteldier. Je maakt me aan het rillen, ik zou je willen grillen. Ik denk al door een spinrag liefde en een vochtig dier. Wees mijn spookachtige toet-toet-toetje. Wees mijn toet-toet, troeteligste snoetepoet. En word de avond grauw, tel ik vleermuizen met jou. 34, 35, 36! Dat is mijn toet-toet-toetje. Ik zei mijn toetje, mijn gevoeligste lief. Oh, grauw! Ik had je bijna niet herkend. Vond je het nou leuk om die gravin te spelen? Heel erg leuk. Maar die gravin is toch eigenlijk een lelijke oude taart en dat kan je van jou toch moeilijk zeggen? Nou, ik dank je wel, maar je weet niet hoeveel operaties je hebt gehad, Wim. Ah. Oh ja, nu je het zegt. Dank jullie wel. En wij gaan verder. Oh, we kunnen even op het scherm wat zien, geloof ik. We hebben verbinding met de kelder van Paradiso. Wie hebben jullie daar? Wim, nou, Wim, joe! Ja, oh, wacht, daar zijn ze al. Ben ik in beeld? Ja, wie hebben jullie? Nou, net hoor, je piept net boven het scherm uit. Ja? Oké. Dag jongens en meisjes! Maar je bent ook joe. Een muis, dus je moet net even boven het scherm piepen. Nou, zien kijk jullie eens mij? Ja, dit is Innie Minnie. Hallo! Zie je dat? Zien jullie mij? Ja, zeg eens dag tegen Innie Minnie. Ze kan jullie horen. Hihi! Ja. Ik zie jullie niet. En wie hebben jullie bij je in de schmie? Ja, Wim, ik heb hier Root Boy. Root Boy? Oh, ja. En Daniel Lohuus. Van Skik. Ja, van Skik. Ja. Daniel Lohuus van Skik. Nou, die komen zo. Maar doe het scherm nou maar even op. Want kijk eens wie hier inmiddels zijn verschenen. Jack Poels, himself. En naast hem, Tren van... Enkevort, als ik het goed zeg. Ja, ja, precies. Maar er is nog een, die zijn dus van... Van Robin Hezen. We gaan luisteren wat het wordt. Een beetje een limbo-uitvoering van de Horlepiep. Opgelet. 1, 2 en hoor. Doe het eens schoon, doe het eens. Doe het eens lekker, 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 lekker vlug of traag. Doe het eens zacht en laag of zacht en lief. Maar blijf genieten, de horlepiep. Deed het een lief, dat was het sopraan. Zing de noot op aan of hou de aan. Soms ben je slecht bij stem, of zo van drie. Maar blijf genieten, de horlepiep. De horlepiep, de horlepiep. Ben je een vrolijk, een muzikaal team? Spelen met hoofdpijn, kiezen met griep. Ja, met de deur open en iemand geniet. Zullen ze
De bas is hier, de drums staan daar. Er roet op het waspoor en dan de gitaar. Rini op zijn trekzak, duffel en hier. Hip hip hoera, voor de holle pier. De holle pier, de holle pier. Ben je een vrolijk en muzikaal team? Spelen met hoofdpijn, zie ze met griep. Ja, met de deur open en iemand geniet. De holle pier, de holle pier. Ben je een vrolijk en muzikaal team? Spelen met hoofdpijn, kiezen met griep. Ja, met de deur open en iemand geniet. Wat moet ik nu? Ja, dan moet ik nu eventjes kijken. Ja, die moet ik ook eventjes klaarmaken, ja. Eén kwartje, twee kwartje, drie kwartjes. Ja, dat schiet niet op. Wacht eens even. Ik ga een nieuw bordje maken. Overgeven een gulden. Zie, zit hier en naast mij Elvan. En hier Gerda en Lot. Nou, maar, zie... jij bent er van het allervroegste moment bij geweest, hè, bij Sesamstraat? Ja, dat klopt, ja. En dat is over enkele dagen, 25 jaar. En hoe is het zo gekomen dat je daarbij kwam? Nou, ik ben gewoon in Sesamstraat gaan wonen. Ik dacht, het lijkt me een hele leuke straat, dus... En toen is de televisie erop afgekomen en zo is het gebeurd. Zo is het helemaal uitgegroeid rondom jouw winkeltje. Ja, zo is het ongeveer gegaan, ja. En er kwamen alsmaar meer mensen bij wonen en... Dat wist ik niet. Maar waar is bijvoorbeeld nu, want die mis ik toch wel, die chagrijn van Aart, die altijd zo kwaad is. Hij meent het niet zo erg, hè? Nou, zo'n chagrijn is het nou ook weer niet, want... En waar is Hakim? Ja, Hakim, Aart en ook Rick. Rick. Jij hebt wat met Rick, hè? Rick? Nou, wie heeft je dat verteld? Nee, dat... Oh, nou, dat heb ik gehoord, zo. Nee. Dat lijken me roddels. Er is helemaal niks van geloof wat hij zegt. Nee, Rick, Aart en Hakim, die zijn in Sesamstraat. Die zijn daar oliebollen aan het bakken voor ons. Dus als het feest hier afgelopen is, dan gaan we met z'n allen naar Sesamstraat. Dan gaan we oliebollen eten. Ja. Dank jullie wel. Wie hebben we hier? Dat is hem. Hij was net nog bij de schmink. Bij Inimini, Daniel Lohuus en hier is Rootboy. Rootboy. Maar je bent helemaal niet zo'n Rootboy volgens mij. Je bent eerder een watje. Ben ik ook. Of een eitje. Dat is alleen maar om dat te camoufleren. Oh, maar je hebt wel een ruwe pit dan misschien. Zeggen ze. Ja? Nou, kijk eens aan. En Daniel, jij bent van Skik. Dat klopt. Ja. En waar is de rest van de band? De rest van de band zit thuis. Jij bent de beste natuurlijk gewoon. Daarom hebben ze jou speciaal naar deze Sesamstraat jubileum afgevaardigd... met deze prachtige band eromheen gedrapeerd. En wat gaan jullie nu spelen? Ik ben mijn lieve hondje kwijt, zo heet het nummer. Ah, Daniel Lohuus en Rootboy. Ik ben... Ik mis hem al een hele tijd. Hij is zo aardig en zo trouw. Oh, arme hond, hoe moet dat nou? Ik ben mijn lieve hondje kwijt. Oh. Straks gaat hij huilen, krijgt hij spijt. Oh ja. Ik kan wel. Weg, die malle gekke dolle hond.
valt dat. Hij was zo aardig en zo trouw. Oh, wat moet dat nou? Nou, rustig maar. Ik zoek hem wel even op, Rumba. Ik moet huilen. Is dit hem? Is dit hem? Nee, dat is hem niet. Dat is een fucking kat, man. Een kat, zeg je? Ja. Hey, maar is dit hem dan? Is dit hem? Nee, dat is een varken. Dat is een varken. Ik voel mijn hondje. Oh. Wat voor een hondje was het dan? Gewoon een kleine, weet je wel. Hij was zo aardig, zo sterk en trouw. Hij deed altijd wat ik zei. Oh ja? Hij is zo zielig, zo vreselijk naar. Voor hem en ook voor mij. Ik ben mijn lieve hondje, lieve hondje, lieve hondje kwijt. Oh, wat voor een hond. Ik mis hem echt. Oh, dat is sneu, sneu. Hij was zo aardig en zo trouw. Oh, dat moet ik nou. Nou, ga maar niet huilen. We zoeken hem op, man. We zoeken hem op. Ja. Ik kan het niet helpen. Ik moet huilen, hoor. Hey. Is dat hem? Is dat hem? Dat is een olifant. Is dat hem? Dat is weer een varken. Oh, jeetje. Blij dat ik hier rustig bij de wc zit. Oh, ik ben wel een beetje zenuwachtig, want ik mag vanavond voor het eerst tot 12 uur opblijven. Zo spannend en nog vuurwerk en sterretjes en oliebollen en alles. En ja, maar ja, nou moet ik even wachten tot er weer een artiest komt. Murph, Marcel, maar hij gaat nu zingen samen met Birgit! En ze gaan zingen de Lambaba. Die kennen jullie vast nog wel. Je mag meezingen met de Lambaba. Oké. Okay. Als ik eindelijk slapen ga en mij in mijn bed verschat, dan tel ik mijn schaapjes na. Schaapjes die dansen hun lievelingsdans. Op het is die goeie maat. Huppelen zij heel bekwaam. Want zij noemen met veel geblaat hun gedacht bij de naam. Lambada! Oh, ik ken ze! Eén lammetje, twee lammetjes, drie lammetjes, vier lammetjes, vijf lammetjes, zes lammetjes, zeven lammetjes, acht lammetjes, negen lammetjes, tien lammetjes. Ja! Elf lammetjes, twaalf lammetjes, dertien lammetjes, en een hond. 14 lammetjes, 15 lammetjes, 16, 17, 18, 19, 20 lammetjes. Ja! Lammetjes met krullend haar, hier heel de kamer vol. Ja! Lammetjes van hier tot daar, aan de prins, aan de mol. Zie ze wachten in een rij, zo wit als sneeuw. En een lam is ook nog blij. Dit is de show van de heer. Ja, en ik tel ze! Zo, boeien! 21 lammetjes, 22 lammetjes, 21 lammetjes, 22 lammetjes, 25 lammetjes, 26 lammetjes, ik was er zo moe van, hè? 27 lammetjes, 28 lammetjes, wat doet die eend dan? Dat is een eend! Want hij kipt en hij komt voor deel, en van wie is dat part? 100 lammetjes, 101 lammetje, ik hoor het zelf niet meer bij. 200 lammetjes, zo mooi. Oh, daar past niks meer bij. Ik wil slapen, ik wil slapen. Maar ik word best wel goed van hem. Elke nacht weer, al die lammetjes. Kijk ze dansen, hè? Oh, zo mooi. 400 lammetjes, fantastisch. Ik denk dat ik nu moet gaan slapen. Ik ga maar slapen met pyjama, ik kan het niet meer vinden. Ongelooflijk! Ik kan het stoppen! 500 lammetjes! En een regenworm! La la la, Lambaba, dankjewel!
eens wie daar aankomt? Volgens mij is dat Rick de Leeuw. Ja, het is Rick de Leeuw. Van Drukken naar Keks. Kom eens even hier, Rick. Kom eens even hier. Ik wil je even vragen. Wij willen nou toch wel eens een keer weten waarom dat bandje van jou... waarom dat Drukken naar Keks heet. Wat is dat dan voor naam? Een prachtige, prachtige naam vonden wij in de tijd. Ja, het is een mooie naam, maar waar komt die vandaan? Dat stond op een pak koek. En we dachten, goh, dat, is, dat staat er niet voor niks. Sindsdien hebben we die naam ons toegeëigend. En nu zijn we er best tevreden mee. We hebben het zelf alleen maar over de keks. Oeh! Hey, Mun! Hey, Pino! Je was helemaal toppen te gek, man. Maar ik vond het echt tof om... Ja! Ja, ik vond het echt tof om te doen. Ja! Ja! Hey, aan het eind van de gang, hè? Dan krijg je consumptiebonnen. Ja? Ja, daar. Ja? En dan kun je je afsminken. En dan kun je weer even naar de zaal. Oh, dat vind ik tof, want ja? het is echt gezellig. Waarom ben jij hier beneden, joh? Ja, ik moet al die artiesten naar boven brengen. Het schiet niet op hier. Maar straks ben je wel boven, hè? Straks ben ik boven. Oké, zie ik eens. Ja, oké. Okay. Okay. Leuke vind. Zo stinkie stankie. Zo stinkie stankie. Is dit moeras waar ik zo vreselijk graag vis? Dit stinky stanky, dit stinky stanky, dit stinky stanky is het mooiste wat er is. Ik vis in de plobber, ik sta naar mijn dobber. Ik vang heel vaak een oude fiets overrad. Het is smerig, het stinkt er. En iedere vlieg verdrinkt het en het ruikt hier naar een vuil vuilnisvat. Oh, het afval dat ruik je hier. Een pijn, een troep uit de stad. Als ik lig op mijn buikje hier. In het slijk voel ik me rijk. Zo is dat, zo stinky stanky. Zo stinky stanky, waar ik kan vissen na wat troep tussen het schuim. Zo stinky stanky, moerasje, zo vies en smijig plasje. Stinky stanky, verderrie en getsie. Zo stinky stanky, ik voel me bij het thuis. Oh kijk die spin, die is vergiftigd. Hij loopt een beetje mank. Het is ontzettend en afschuwelijk. Hoe ik hou van stinky stank. Wie zijn jullie dan? Maarten? Ja? Ik ben niet beneugeld. Oh ja, oh ja. Oh, dan moeten jullie nu. Nu, nu. Nu? Hup, ja, hup. Echt nu zo snel? Tempo! Okay. Tempo! Oh, ik hou dit niet vol. Alsjeblieft. Ja, dankjewel, Ellen. Wat is er met jou? Ik voel me helemaal niet fijn. Ik zit hier maar bij de wc en er komt niemand plassen, alleen jij nu. En ze zijn allemaal boven aan het feest vieren en ik zit hier maar. Ja, maar iedereen moet toch wel een keer plassen of poepen of... Nee. Of als ze te veel oliebollen eten, nee. Dan... Nee, alleen jij nu. Blijf je bij me? Ja, ik moet... Ja. Ik moet straks ook op. Zie je wel, dan ga je ook weer weg. Ga ik straks wel bij de wc zitten even. En dan kan ik naar het feest? Ja. Wow, goed. Dat is lief. Kus. Zo, gaat het alweer beter? Ja, stukken. Het is niet fijn om dood te zijn. Dat maakt me soms een beetje bang. Geen pijn om dood te zijn, maar dood zijn duurt zo lang. Als je dood bent, slaap je stil. Weet je wat ik weten wil?
Als je dood bent, droom je dan? En waar droom je van? Droom je van je eigen straat, dat je op een trommel slaat, dat je op een schommel staat, dat die steeds hoger gaat, dat je daar je moeder ziet, hoor je wel of hoor je niet, dat ze je geroepen heeft. Droom je dat je leeft? Het is niet fijn om dood te zijn, dat maakt me soms een beetje bang. Om dood te zijn, maar dood zijn duurt zo lang. Ik maakte me een beetje naar, ik steek gewoon een lampje aan. Voor mij duurt het nog 100 jaar voordat ik dood moet gaan. Mooi, hè? Heel erg, maar ook heel mooi. En ook heel lief. Zo, nou, nou hoop ik toch maar dat er gauw een leuke jongen langskomt. Die een beetje geschoren moet worden. Want ik verveel me een beetje dood hier. Pff, duurt dat soms lang, zeg, totdat het 8 uur is. Hier zijn is Robin Hazen weer. We gaan kijken en luisteren naar een van de grootste hits uit Sesamstraat. Jack Poels en Trent van Eckvoort met pudding met... Pudding met wat? Pudding met vel! Ik ging eens logeren bij mijn tante Nel. We kregen toen frietjes en ook frikandel. En toen kwam het toetje, je raadt het al wel. En dat was pudding, pudding met vel. Wow, pudding, pudding met vel. Wow, pudding, pudding met vel. Toen nam ik een hapje, mijn mond vol met vel. Vroeg mijn tante, is het lekker? Ik zei, het gaat wel. Ze lachte heel lief, dus ik slikte maar snel. Schep ze nog een keer op, oh nee, dankjewel. Wow, pudding, pudding met vel. Wow, pudding, pudding met vel. Al hou ik van frietjes en van frikandel. Ik ga nooit meer logeren bij mijn tante Nel. Vraag ze kom nu logeren, zeg ik nee dankjewel. Want ik heb genoeg van mijn tante de wel. Dankjewel, pudding met vel!
in de gewelven, ondergrondse gewelven van Paradiso gebeurt. Ja. Kom dan maar in, Tommy. Ja, ja. Mini. Ik zit hier in de wc van Paradiso. En daar is net Henk Wim zo, zeg. Nou, die heeft flink zitten poepen, zeg. Ja. Jongen, dat stinkt, zeg. Jongen, wat heb jij gegeten? Bruine bonen met spek. Spuiten, want dat stinkt ook behoorlijk, zeg. Jongen, geld stinkt, zeggen ze wel eens, maar niet te geloven wat een lucht, man. Jeetje. Ja, dan wil die me nog een hand geven ook. Misschien ook. Ja, beter. Oh, zo. En hier staat naast mij, met een iets te groot uitgevallen pet, of het hoofdje is misschien een beetje gekrompen. Mijn hoofdje is een beetje gekrompen, mijn hersens zijn weg. Ellen ten Damme, en wat ga je nu doen? Heimwee. Heimwee, hebben jullie ook wel eens heimwee? Nou, gaat Ellen ten Damme nu heel mooi speciaal voor jullie zingen. Heimwee. Ik logeer bij tante, die woont op Ameland. Het is maar even lopen, dan ben je op het strand. Dan ren ik met mijn nichtjes, joelend in de zee. We hebben heel veel lol en krijgen lekkers mee. Maar als de zon gaat zakken en wegzinkt in de zee, dan krijg ik last van heimwee. Dan kan hem. Henk, leefbaar, Westbroek. En wij zagen toevallig even, dat was niet de bedoeling, maar ik zag wel even kijken bij de toiletgroep, zal ik maar zeggen, en waar Tommy bezig was. Maar ik wil alleen even vragen, heb je broek nu goed, je Westbroek goed dichtgeknoopt, opgehaald? En we gaan nog één heel droevig liedje. Luister, die moet je echt goed naar luisteren. Echt heel stil naar luisteren. Dan snap je het goed dat er iets heel ergs gebeurt met de bal van Henk Westbroek. Die had zo'n hele mooie basketbal. En er is wat ergs mee gebeurd. Luister maar, Henk Westbroek. Mijn bal is dood. Mijn bal is dood. Hij blies zijn laatste adem uit. Bij de sloot. Ineens was alle lucht eruit, zo slap als pap met in zijn snuit een hele grote diepe deuk. Ik vind dat heel stuiterde hij
blijft mijn hele leven hier. Me ontzettend erg vervelen. Ik zal hem nu maar gaan begraven in een kuiltje naast de sloot. Mijn bal is dood. Hij leeft nog! Nee, dit is een nieuwe bal voor Henk Westbroek. We gaan even kijken wie er nu bij de schmink zit. Want het is toch wel lollig om eens een beetje achter de schermen te kijken wat ze er allemaal bekokstoven zien. Misschien komen we al te weten wie er straks komt opdagen. Frank, ja. Zal ik even je neus poederen? Hey, we moeten bijna op. Wat is het nou? Wat zal ik aan doen? Met mijn hoed of mijn pet? Je pet. Mijn hoed dus. Ja. Ziet dit er belachelijk uit? Ja, belachelijk. Oké, dan hou ik dit aan. Ja, goed. Ik ga me verkleden. Oké, wat gaan we doen? Ik ga bij een beetje poeder. Wat gaan we doen? Wat gaan we eigenlijk doen? Ja, wat gaan we doen? Een leuk liedje of zo. Een leuk liedje? Roep allemaal iets met een feest. Iets van feest, ja. Iets van feest. Hey, ik ga hem even opkleden. Tot zo. Ik ga hem ook opkleden. Ja, nou, dat helpt. Straks komt hij vast. Maar eerst gaan we nu eens, want kijk eens wie hier... Zijn er weer? Daar heb je hem ook weer. Benny Jolink. Met een nieuw blouseje aan. Is dat ook leuk? Ja, en een hoedje op. Wat, nou. Marcel de Groot. Wat worden we verwend? Met een keur aan artiesten. Kijk, ik wou even vragen. Benny Jolink die speelt al jaren de blues. Maar hij kan ook heel goed country muziek spelen. Maar dan heeft hij wel even Marcel de Groot voor nodig. En daarom zingen ze met z'n tweeën. Wat zingen jullie? Ik ben ik, zingen wij. Ik ben ik? Ja, maar wat moet je anders zijn dan ik? Ja, ik ben het er ook echt mee eens. Ja. Een country liedje. En hoe heet dat? Ik ben ik. Oh ja, ik ben ik. Ja, was ik helemaal vergeten. Ik ben ik. En jij bent jij. Jij bent ik. Als jij zegt ik. En ik ben jij. En zeg jij jij. Dan bedoel jij mij. En als ik ben ik. En ik zeg ik, als je het goed begrijpt. Ik zal niet klagen, maar het heeft geen zin. Het is helder als mijn erken zoekt. En het vraagt wel, zoveel van mijn denkvermogen. Om zin te vinden. Ja, dat klopt. En jij bent jij? Dat kan ik niet ontkennen. Maar jij bent ik als je zegt ik en ik ben jij. Ja, nee, wacht nou eens even. Als jij zegt jij, dan bedoel je mij. Ja. En ik bedoel mij als ik zeg ik en... Oh, nou begrijp ik. Nou, dat is dan geregeld. Ik denk dat ik het nu toch wel begrijp. En straks begreep ik het nog niet. Het blijkt zo makkelijk als 1, 2, 3. Of woorden van een lied. Ik voel me heerlijk, ik kreeg het immers door. Want ik zocht steeds naar het juiste spoor. Ik ben hier en jij bent daar. Maar jij bent hier als je zegt hier en ik ben daar. En jij zegt daar, dan bedoel jij hier. En bedoel ik hier als ik zeg hier is het voor mekaar. Ik
Ik zou niet klagen, maar het heeft geen zin. Het is helder als mijn herten zo. En het vraagt wel zoveel van mijn denkvermogen om zin te vinden in die kroeg. Maar als ik volhoud, dan krijg ik het wel door. Waarom zo? Zo ik naar het juiste spoor. Dus ik ben hier. Ja, dat is slim. En jij bent daar. Ja, weet je het zeker? Jij bent hier als je zegt hier. En ik ben daar. Nee, dus als jij zegt daar, dan bedoel jij hier. Ja. En ik bedoel hier als ik zeg hier. Nou, tja, dat was het alweer, hè? Ja! Ik denk dat ik nu toch wel blijf. En straks begreep ik het nog niet. Het blijkt zo makkelijk als 1, 2, 3. Of woorden van een lied. Ik voel me heerlijk, ik kreeg het immers door. Van links op, zo steeds naar het juiste spoor. Jij komt er ook wel. Ja, en nou even weg weer hoor. Kijk, want nu moet ik een mededeling doen. Nu zouden hier moeten staan Bert en Ernie. Maar vanmorgen kreeg ik een e-mail van Ernie. Een hele grote e-mail. Want Ernie die kwam niet. En toen heeft hij een liedjestekst gestuurd dat hij eigenlijk moest zingen. Want ik kan namelijk Ernie hier een beetje nadoen. Maar het probleem was natuurlijk, waar halen we zo gauw een Bert vandaan? Nou ken ik toevallig Paul Hane, de schrijver. En hij verkleedt zich ook graag als Margreet Dolman. En wat hij niet allemaal doet, interviewjournalist. Maar hij kan heel goed Bert nadoen. We hebben wel een probleem. Zoals je weet, Ernie wil altijd zo graag zingen en Bert wil dat nooit. Omdat Bert eigenlijk helemaal niet zo goed kan zingen. En Ernie plaagt hem er altijd mee. Maar het probleem is... Ik kan heel goed Bert nadoen, hè Ernie? Ja, kunnen jullie ook net zo lachen als Bert? Ja. Ik vind het en altijd... En als Ernie ook ik even. Vind, ja. Ik vind het altijd... En dan gaan we nu proberen... We hebben net die teksten per e-mail gekregen, dus we gaan het proberen. Je weet het maar nooit. Nou. En waar gaat het dan over? En het gaat over dingen waar je van houdt. Waar je allemaal van houdt. Van houdt, ja. En het heet dus... Van houdt, ja. Noem nou nog eens iets, een ding waar je van houdt. Ja, even kijken hoor. Vooruit dan. Ik hou van paperclips. Paperclips? Paperclips. En van pakpapier. Pakpapier? Pakpapier. Ik hou van duiven. Duiven? Ja, dat is waar ik van hou. Oh, Bert, weet je, ik hou wel helemaal niet. Waar jij... Nee, maar wel van jou. Oh, Ernie. Nou, van gekkerheid. Van gekkerheid. In mijn eentje ook. Je eentje. Ja, mijn eentje. Ik hou van klapkauwgum. Klapkauwgum. Waar ik op kou. Oh, maar Ernie, ik hou helemaal niet van jij. Ik hou maar wel van jou. Ik hou van wakker liggen om met jou te praten. Ja, dat weet ik er niet, maar ik val liever gauw in bed in slaap. Ik hou van hinkelen op straat met mijn mooie nieuwe schoenen aan. Ach, hey Ernie, ben je daar? Waar? Hou ik ook van. Oh, ja, ja. Ik hou van pindakaas. Pindakaas. Pindakaas, ja. Ik hou van erwtensoep. Erwtensoep? Ja.
Ja, en ik hou van vioolmuziek. Ik hou van trompet. Dat is waar ik van hou. Daar hou ik ook. Daar hou ik niet van alles. Waar jij van houdt. Ik hou niet van jouw nummer 1. Ik wel. En ik hou niet van deuzen. Dat is jammer. Maar ik hou wel van jou. Ja, en ik van jou. Nou, wat Voor ons is het al bijna 12 uur, toch? Hé, hey, wat doen jullie hier nou, Tommy? En Lili? En Pino? En Frank? Ja, we gaan ook leuk dat jullie er zijn. We gaan zingen. A one, a two, a one, two, three. De krekel ging eens bij een kikker langs zijn voet. Is hier vanavond ook een feest? En meteen hop was de krekel er geweest. Dacht de kikker, ja dat wil ik wel. Gezellig naar een feest, dus ik ga maar snel. Kikker ging eerst bij de ekster langs en vroeg hem, weet u ook iets van een feest? Kom toch binnen, zei de ekster snel. En met een hop was de kikker er geweest. Ja, dat wil ik wel. Gezellig naar een feest, dus ik ga maar snel. De ekster zag op straat een reiger staan en schreeuwde, waar is in de buurt een feest? De reiger stapte door het open raam en met een hap was de ekster er geweest. Oeh, dacht de reiger, ja, dat wil ik wel. Gezellig naar een feest, dus ik ga maar snel. En een wasbeer op en zei dat hij op weg was naar een feest. Dan gaan we samen, zei de wasbeer toe. En met een hap was de reiger er geweest. Oeh, dacht de wasbeer, oh dat wil ik wel. Gezellig naar een feest, dus ik ga maar snel. De wasbeer liep tegen de muzikant op en zei, waar is nou toch dat feest? De man zei, als ik speel op mijn viool en iemand danst, ja dan hebben we een feest. De wasbeer danste met een volle buik, hij roerde en de reiger vloog eruit. De reiger eindde mee op de muziek, hij hikte en de ekster kwam heel kwiek. De ekster riep, hier word ik vrolijk van, waarna de kikker weer tevoorschijn kwam. De kikker sprong in het rond als een gek. Ja hoor, daar kwam de krekel uit zijn bek. Ta-da-da-da. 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 Ze hadden samen een fantastisch feest. En geef het bieren, vond het een bezwaar. Dat die avond niks te eten was. Ze riepen bij, ach, we hebben toch elkaar. Ah-ma-da-ma-da-ma-da-ma-del-del-del. Ah,
gezellig.